Hey poes. Zit je daar tussen de spullen? Hè? Officieel is dat een hek waar je niet doorheen kan. En zo was het wel gemaakt voor de katten, maar Roderick die doet net alsof het gaas er helemaal niet is en die loopt gewoon tussen de spijlen door. Hé, hey, Roderick. Hé, hey, boefje. Het is wel een lief kereltje hoor. In het begin krapte die me en deed me nog wel eens zeer, maar... Nee, dat doen we niet meer, hè. En niet meer zeer bijten. Dat is echt... Het is echt een lieverd. En de meeste keren als ik beneden kom, als ik door de gang heen loop, hij zit altijd boven. Dan komt hij snel de trap aflopen om me bij mijn broekspijpen te pakken of tegen me op te springen. Ja, je bent een lieverd, hè? Je bent een lieve poes. Hey. Ik kan onmogelijk laten zien hoe zo'n kleintje dat het nog is. Maar als hij op een traptree zit, dan denk je van oei, wat is die klein. Ja, Martine die is zo heel groot. Dus die lijkt nu ook wel heel groot als ik die op schoot heb. Ik heb geen idee. Ik denk dat hij 400-500 gram is. Martine is 9 kilo. Dus dat scheelt inderdaad ook een heel ente. Hé, Roderick. Roderickje. Het snoeren mag hij in bijten, want er zat geen stroom meer op. En er stond ooit ook alleen maar zwakke stroom op. Die was om de verwarmingsketel tijdelijk stand-by te kunnen zetten toen ik regelmatig niet hier was. En boef. Nou, hij moet niet aanleren om in kabels te bijten, want het is toch wel een slechte gewoonte die we van Martine nog wel kennen. Gelukkig is hij absoluut vies van Tabasco. Dat hielp Martine niet, die vindt dat lekker, maar hij wil het verschrikkelijk. Dus ik kan het hem daarmee wel afleren. Hé, boef. Hij heeft wel grote poten voor zo'n klein katje. Hij heeft grote klauwen, dus het zou nog eens kunnen zijn dat het een redelijk fors beest wordt. Hij is heel ongebruikelijk sterk voor zo'n klein. Hij heeft ook echt, als je kijkt in die nageltjes die hij heeft, dan ben ik van dat soort kleine katjes niet gewend. Hé? Hey. Roderickje. Maar ik moet hem eigenlijk even opschuiven. En mijn boodschappen worden zo bezorgd. En ik moet even voorkomen dat hij al te nieuwsgierig naar de voordeur rent. Terwijl ik even niet kijk. Dan zal ik het toch maar eventjes achter het gaas vandaan halen. Roderick. Roderick.